jongens, we staan hier nu bij Mondriaan in Heerlen. Hij wordt gewoon vriendoontje nu. We staan een dag middag met Big Benny, de enige echte. We gaan inderdaad op onze vastelavondstage. We zijn derde goed op TVK en ja, daarom gaan we dit Een hele chique avond met beleefd met Big Benny. Gaan we er wel zin in maken? Ja, drink ze weer. Ja, als het kaart is. Ja. We staan in een leven Big Benny. Dat is een kamer, ik heb het ding. Ja, zweem maar even naar de lied toe is. Wat is het door naar vloggen? Ja, we moeten alles vastleggen wat we vandaag doen. Oké. Ja, ik heb hier de jongen van Puur Plat. Daar mogen we vandaag met. Ja, Ja, we vandaag 3 optredens en misschien mogen we daar ook te kunnen. we gaan het zien inderdaad. Natuurlijk 1 seconde daar. Even een applausje voor Nieuwsbundig als nummer 3, TVK 2020 Puur Plat. En ja, zoals die Benny zou zeggen, Jaas! Met vasten vul ik mijn vrienden. Meine Wunsch, beste Mama en die, ja doe ik zo. En du bist uns so lieb, mein Kamerad. Bist du ein Neverland? Ja, sie. Oké, dames en heren, goed je handen op de grond. Vul is forever. Kamerad is vul never. Vul is forever. Kamerad is vul never. Vul is forever. Kamerad is vul We zitten dus nu op weg samen met Puur Plat naar de Orangerie, naar het internationale Prinsen-treffen. Ja. En dat gaat eraf en Chenin gaat er. Dat zijn de Puur Plat, met de derde plaats van de TVK 2020. Gaan ze daar het debuut maken voor het internationale Prinsentreffen. Ik schat vanavond een kleine 200 prinsen en ongeveer 1500 man. Dus dat wordt, ja. Dat is wel echt chic. Ja. Ja, we zijn hier nu bij de Oranjerie. Ja, dat In Remung, bij het Prinsentref. En ja, dat kom je nog iemand bekend. kom je een bekende tegen. Ja, een beetje een halve van Dus TVK. ja. Dus ik vind het leuk.